Het is vandaag vrijdag 16 januari 2026. Mijn naam is Sal van der Bel en welkom bij een uitzending van Sal's Place podcast die ik moest maken. Terwijl het volk nog nageniet van de oliebollen, wordt in Den Haag de laatste hand gelegd aan een minderheidskabinet van D66, VVD en CDA. Een kabinet dat er eigenlijk helemaal niet had mogen zitten op basis van de roep om verandering. We zien een schouwspel van politieke lijkenpikkerij waar de burger de dupe van is. En vandaag gaan we de onderste steen boven halen. Waarom stemmen ze tegen hun eigen beloftes? En waarom lijken ze meer loyaal aan New York dan aan Nieuwegein? Pak een kop koffie. Dit is een lange zit, maar een noodzakelijke. Dit is Sal's Place podcast. Meer nieuws, diepgang en onverklaarbare zaken. Ja, laten we kijken naar de keiharde cijfers uit de Kamer. Sinds de verkiezingen van 2025 hebben we een patroon gezien bij de VVD en het CDA. In hun programma's beloofden ze lastenverlichting en een einde aan de stikstofwaanzin. Maar kijken naar de stemmingen over de najaarsnota 2025. Motie na motie om de brandstofaccijns echt te verlagen werd getorpedeerd door de partijen die het beloofden. Ze noemen het verantwoordelijkheid nemen. Ik noem het kiezersbedrog. Ze stemmen niet als vertegenwoordigers van het volk. Ze stemmen als pionnen op een schaakbord dat door anderen wordt bespeeld. En waarom dit gedrag? Omdat er een derde partij aan de formatietafel zit die niet op het stembiljet stond. De Verenigde Naties. Wanneer je de stukken van Jette en de zijnen leest, zie je overal die 17 gekleurde icoontjes van de SDG's. De Sustainable Development Goals, oftewel de duurzame ontwikkelingsdoelstellingen. Het is geen vrijblijvend lijstje met goede bedoelingen. Het is een bindend dictaat. Onze overheid is getransformeerd tot een uitvoeringsinstantie van een wereldwijd plan. Ze praten niet meer over wat goed is voor Nederland, maar over wat nodig is om de doelen van 2030 te halen. We zijn onze soevereiniteit niet verloren door een invasie, maar door een handtekening. Laten we inzoomen op SDG 13, klimaatactie. Dit is de motor achter de vernietiging van onze middenstand. Het huidige kabinet houdt vast aan de meest extreme klimaatdoelen ter wereld. En waarom? Omdat ze een gidsland willen zijn voor de Verenigde Naties. En ondertussen betaalt u de hoofdprijs voor energie die elders bijna gratis is. Ze dwingen ons van het gas af. Niet omdat het op is, maar omdat het niet past in de gecentraliseerde controlestructuur van Agenda 2030. Het is een ideologische oorlog tegen de individuele vrijheid, vermomd als milieubeleid. En terwijl we afgeleid worden door debatten over bijzaken, werkt dit kabinet koortsachtig door aan de digitale euro. In de wandelgangen van Brussel en Den Haag is het al beslist. Een CBDC is de sluitsteen van de SDG's. Het stelt de overheid in staat om uw geld programmeerbaar te maken. Wilt u een biefstuk kopen terwijl uw CO2-budget op is? De kaart weigert. Dit is geen complot.
Dit is de technische specificatie van het nieuwe systeem waar D66 en VVD vol op inzetten. Ze willen niet dat u eigenaar bent van uw arbeid. Ze willen dat u een gebruiker bent van hun systeem. Kijk naar de boeren. Waarom moeten ze weg? Niet voor de natuur. Het gaat om land. SDG 15. Leven op het land. Dat wordt gebruikt om de mens uit de natuur te verdrijven en de grond te herbestemmen voor enorme woonkazernes en datacenters. Dit kabinet zet de lijn van de onteigening door, ondanks alle protesten. Ze vernietigen de voedselzekerheid om afhankelijkheid te creëren. Een volk dat zichzelf niet kan voeden, is een volk dat moet luisteren naar de globale voedseldistributeurs. En u heeft de term misschien gehoord, de 15-minuten-stad. Het wordt verkocht als gemak, maar het is de territoriale uitwerking van Agenda 2030. Dit kabinet stimuleert steden als Amsterdam en Utrecht om autoluw te worden. In werkelijkheid creëren ze digitale hekken. Door middel van camera's en beprijzing wordt bepaald waar en wanneer u zich mag verplaatsen. Het is de afschaffing van de auto als symbool van vrijheid. Ze willen ons concentreren in stedelijke hubs, waar we makkelijk te monitoren en te manipuleren zijn. En dit alles zou niet mogelijk zijn zonder de media. De NPO is feitelijk de PR-afdeling van dit kabinet geworden. Heeft u ooit een kritisch item gezien over de juridische binding van de SDG's? Nee. Het wordt gepresenteerd als natuurwet. En iedereen die kritiek heeft op de onbetrouwbaarheid van dit kabinet wordt weggezet als wappie of gevaar voor de democratie. Terwijl de echte dreiging voor de democratie in de treffenzaal zit, waar ze besluiten nemen die rechtstreeks indruisen tegen de verkiezingsuitslag. Laten we als voorbeeld ook even de NSC erbij pakken. De partij die goed bestuur beloofde. Nou, wat was daarvan overgebleven? Ze waren de smeerolie voor de globalistische machine. Pieter Omtzigt sprak over de rechtsstaat, maar keek weg, terwijl grondrechten werden opgeofferd aan de klimaat- en stikstofwetten van de VN. Het is een tragisch voorbeeld van hoe het systeem zelfs de meest kritische geesten opslokt en uitspuugt als brave functionarissen. Let op de taal van dit kabinet. Alles is een oorlog of een crisis. De klimaatcrisis, de stikstofcrisis, de opvangcrisis. Waarom? Omdat je in een crisis noodmaatregelen kunt nemen. Dit kabinet gebruikt de onrust in de wereld om de SDG's erdoor te jagen. Ze zeggen dat we internationale solidariteit moeten tonen, wat in de praktijk betekent meer macht naar de EU en de VN en minder soevereiniteit voor de Nederlandse burger. We worden klaargestoomd voor een permanente staat van paraatheid. Kijk naar uw spaargeld. Door de koppeling aan de Europese agenda en de weigering van dit kabinet om de rente echt voor de burger te laten werken, verdampt uw vermogen.
Dit is een bewuste strategie. Een bezitloze burger is een gehoorzame burger. De SDG's spreken over gelijkheid, maar ze bedoelen gelijkheid in armoede, terwijl een kleine technocratische elite de middelen beheert. Dit kabinet faciliteert deze transfer van rijkdom van de onder- en middenklasse naar de top. Maar stel je nu eens voor. We draaien de tijd terug naar de verkiezingen. Wat als Nederland wel had gedurfd? Wat als Forum voor Democratie de grootste was geworden? We zouden in een totaal andere wereld leven. De renaissance van Nederland. De eerste daad van premier Baudet? De opzegging van alle SDG-verplichtingen. Nederland stapt uit de verstikkende klimaatverdragen en herstelt de soevereiniteit over de eigen grenzen en de eigen munt. Het zou de bevrijding van de Nederlandse geest zijn. In die FVD-utopie zouden we weer bouwen met passie. Geen zieloze glazen torens, maar architectuur die inspireert. Onze scholen zouden weer plaatsen zijn van kennisoverdracht in plaats van ideologische indoctrinatie. We zouden investeren in de knapste koppen van ons eigen land om kerncentrales te bouwen die ons voor eeuwen van goedkope stroom voorzien. De boeren zouden de bewakers van ons landschap zijn, gerespecteerd en vrij van absurde regels. Het zou een land zijn waar je weer zin hebt om kinderen te krijgen, omdat de toekomst hoopvol is. In het Nederland van de Renaissance zou de burger niet 1 keer in de 4 jaar een nummertje zijn. We zouden bindende referenda hebben. Over de digitale euro? Het volk beslist. Over de overdracht van macht naar de WHO? Het volk beslist. De politiek zou weer een eerbaar ambacht zijn van mensen die tussen de burgers staan, in plaats van een carrousel van baantjesjagers. Het vertrouwen in de overheid zou terugkeren, omdat de overheid eindelijk doet wat ze moet doen. De burger beschermen in plaats van controleren. We naderen het einde van deze aflevering. Het beeld dat ik geschetst heb van het huidige kabinet is grimmig. Maar de oplossing is nabij. De onbetrouwbaarheid van D66, VVD en CDA is nu voor iedereen zichtbaar. Ze kunnen de schijn niet lang meer ophouden. De utopie van de Renaissance is geen droom. Het is een concreet alternatief dat klaar ligt. Maar het begint bij u. Stop met het accepteren van de leugens. Zie de SDG's voor wat ze zijn. Kettingen. Wees niet bang om de waarheid te spreken, ook als die oncomfortabel is. Bedankt voor het luisteren naar Sal's Place podcast. Blijf strijdbaar, blijf vrij en we spreken elkaar snel. Tot zover Sal's Place podcast. Volgende week meer. Kijk voor het laatste nieuws op salsplace.nl.